Zo, als u een beetje belezen bent, of als u tenminste geen regenworm bent, want ik heb geen hoge hoed op van de regenwormen, dan kent u het verhaal van de krekel en de mier. Ik bedoel, zoals het altijd verteld wordt, het verhaal van de krekel en de mier. De krekel vond het dom van de mier om in de zomer geen plezier te maken, en de mier vond het net goed dat de krekel op de koffie kwam toen het winter werd. Ja, maar zo is het niet. Het klopt niet. Ik ben Simon, de slak van financiën, en ik presenteer dit programma namens de Zilvervloot. En Conrad Oorworm van Onderwijskunst en Watervlooien. Want Conrad Oorworm is een slechte prater, zenuwachtig en toondoof. Het gehele verhaal is van begin af aan verkeerd verteld. Ten eerste was de krekel helemaal niet gek. Alleen een beetje muzikaal, maar dat ben ik ook. En iedereen weet dat ik niet gek ben. Ik ben een ras, echte krekel, heb geen hekel aan werk. In riedels op een fiedel ben ik redelijk sterk. Ik gooi de centen die ik heb in een boog om me heen. Want de zon, de zon. De zon schijnt voor iedereen. Een potje dat je spaart is op aan het eind van de week. Het haalt niet bij het potje dat ik dagelijks breek. Hou wat je hebt niet voor jezelf alleen. Ook de zon, de zon schijnt voor iedereen. Als ik de zon in het water zie schijnen, ruil ik die schijn voor geen goud. Laag vanuit de halmen, kan ik het galmen, door heel het kalme woud. Ik leef dag in dag uit, ik heb een hit iedere week. Ik strijk mijn geld op met iedere streek en gooi de centen die ik heb in een boog om me heen. Want de zon schijnt voor iedereen. De krekel was bijzonder geliefd als muzikant. Hij maakte hits aan de lopende band. Maar hij gaf wat hij verdiende meteen weer uit. Zo was hij soms rijk, soms arm, beide nooit lang. Waarom is het nodig dat ik bots, dat ik spaar? De ruimte is daar voor het brede gebaar. Ik gooi het geld dat ik heb in een boog om me heen. Want de zon schijnt voor iedereen. De mier was wel gek. En ook niet muzikaal. Ze werkte van de ochtend tot de avond. Ze was schatrijk, want ze had een platenzaak met alle werken van onder andere de krekel. In bakken bij de deur. Eens in de